Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, we bow down to Thee, asking Thee for the presence of Thy Holy Spirit, the true vicar between Christ and earth. Lord, we ask You that You teach us all things and bring all things to our remembrance, whatsoever You have said unto us from the Scriptures. Oh Father, we also ask You our forgiveness for our sins. We believe, Lord, we know that we are sinful men. We and I are sinful men. And I ask You, Lord, that You grant us forgiveness of sin. And also, Lord, that You touch our lips with the burning coal from off Thine altar in the sanctuary. Lord, that You help us understand our true condition and dependence on Thee. And Lord, only through humility of mind we can come close to Thee. And we ask You, Father, that You granted Your character and help us be partakers of the divine nature. O Lord, grant us light and understanding on the sanctuary. O Father, we welcome Thy presence at this time to come and teach us. In Jesus' name, amen. Amen. Okay, so we're going to be talking about the brazen altar. We gaan het nu hebben over het altaar. The brazen altar is one of the most interesting furniture in the sanctuary. Deze altaar is het meest belangrijke. Die heeft een belangrijke functie in het heiligdom. And as we have said before, the sanctuary has also prophecies in it. En zoals we daarvoor hebben geleerd, heeft het heiligdom ook profetieën. Not only prophecies concerning the coming Messiah, Niet alleen profetieën over de komst van de Messias, but it is closely connected to the book of Daniel and Revelation. maar het is ook, heeft ook een connectie met Daniel en Openbaring. Also, as we said before, Ook wat ik hiervoor heb gezegd, the sanctuary, the foundation of our faith. is het heiligdom de fundering van ons geloof. Brother Steven, I think this is not working. Let me see. Oh yeah, now. Oh yes. How was the brazen altar made? Hoe zeg je brazen? Wie weet de Nederlands? Nee. Brazen altar. De handwas. Yes. Oké. Hoe was het handwasaltaar gemaakt? Handwas is the fountain, no? But Nee. brazen altar is the where the sacrifice. Brazen altar. Oh, het offeraltaar. Yeah? Ja. Okay, how was it made? Hoe was het offeraltaar gemaakt? Exodus 27, 1 and 2, the Bible says, In Exodus 27, 1, 2 zegt Thou de Bijbel: shalt make an altar of shittim wood, 5 cubits long and 5 cubits broad, and the altar shall be 4 square, and the height thereof shall be 3 cubits, and thou shalt make the horns of it upon the 4 corners thereof. Its horns shall be of the same, and thou shalt overlay it with brass. U moet ook het altaar van acaciahout maken. De lengte moet 5 el zijn, de breedte 5 el. En het altaar moet vierkant worden en zijn hoogte 3 el. U moet dan zijn hoorns op de 4 hoeken ervan maken. Zijn hoorns moeten er één geheel mee vormen. En u moet het met kopen overtrekken. So this altar was 4 square. Dus dit was de 4 hoeken. Okay, so it was just a square. Het was maar 4 hoeken. Here were the horns Hier zijn de hoorns and the shittim wood, acacia wood. en de acaciahout. Now remember, what was acacia wood talking about? Even de herinnering, waar ging het acaciahout over? Wood in the Bible means people. En wat betekent hout in de Bijbel? Dat betekent mensen. And here we have acacia wood. En hier hebben we acaciahout. Now overlaid with what metal? Overlaid with what metal? Overlaid. Tapa. What is Bedekt that? met welke... Overlaid is that they painted this with brass. Oh ja, Overlaid. bedekt met bron. Met wat moest het bedekt worden? Yeah. And so, of course, then the human nature needs to be burned up. Ja, dus
de mensheid moet verbrand worden. What does the altar symbolize? Wat symboliseert het altaar? Jesus Christ the same yesterday and today and forever, be not carried about with diverse strange doctrines, for it is a good thing that the heart be established with grace, not with meats which have not profited them that have been occupied therein. We have an altar whereof they have no right to eat, which serve the tabernacle. Oké. Jezus Christus is gisteren en heden dezelfde en tot in eeuwigheid. Laat u nu meeslepen door veelsoortige en vreemde leerlingen. Want het is goed dat het hart gesterkt wordt door genade, niet door voedsel. Zij die het daarin zochten, hebben daar geen baat bij gevonden. What is the altar Apostle Paul says we have right to? What is the altar that he says we have that those who serve in the tabernacle has no right to? Wat is het altaar waar wij recht op hebben, waar apostel Paulus over spreekt? Dat degene die Apostle Paul says we have an altar which those who serve in the tabernacle have no right to. Oké, apostel Paulus zegt wij hebben een heiligdom en degene die daar dienen hebben recht op, hebben geen recht op. So what is the altar he says we have? Wat is het altaar dat hij zegt wat we hebben? Is in context the Lord Jesus Christ. Is in context Jezus Christus. Because he made himself cheating wood or human. He took humanity upon him. Hij heeft de mensheid genomen. And then he burned himself up En hij as a sacrifice. Hij heeft zichzelf geofferd. Where was the brazen altar located? Waar was het bronzen altaar? Waar stond het bronzen altaar? Exodus 40, 6 and 7, the Bible says, "And thou shalt set the altar of the burnt offering before the door of the tabernacle of the tent of the congregation. And thou shalt set the laver between the tent of the congregation and the altar, and shalt put water therein." Vervolgens moet u het brandofferaltaar voor de ingang van de tabernakel, de tent van ontmoeting, plaatsen. Het wasvaat moet u tussen de tent de tent van ontmoeting en het altaar plaatsen en u moet er water in doen. So we have studied the gate, right? Dus we hebben de ingang bestudeerd. The metals, the colors and the pillars. De metalen, de kleuren en de pilaren. So when the sinner was bringing his lamp, dus wanneer de zondaar zijn lam meebracht, what is the first thing he will see? Wat was het eerste wat hij zag? He will see the gate. Hij zag de ingang. That means he will see the purple, blue, white and scarlet. Dus dat betekent dat hij zag paars, blauw en scarlette. En wit. And he will see the pillars of shittim wood. En hij zag de pilaren van acaciahout. He will see the sockets of brass and the capitals of silver. En hij zal de overdekte doek zien van zilver. What was the gate talking about? Waar ging de ingang over? What does it symbolize? Wat symboliseert het? Bible students? Yes. What does it symbolize? Wat symboliseert het? Almost. You have it almost. Bijna heb je het. Steven, you know? It means the altar is a symbol of the Lord Jesus. The gate is a symbol of the Lord Jesus Christ. Oké, de ingang is het symbool van Jezus Christus. How can we prove it? On the Bible text, I'm the way, the door. I'm the door. I'm the door, yeah. I'm the door, correct? That text, I'm the door of the sheepfold. Ja, het Bijbeltekst waarin staat, ik ben de deur tot... Of the sheepfold. Sheepfold. Sheep die schaap. Sheepfold, where the sheep are, you know that. De schapen... ja, schapen... ja, ingang. Stal. Schapenstal. Sheepfold. Sheepfold. But what I have here, the door represents also the authority and possession of God. Very good. Based on how can we prove that? Where can we prove or where can we see that the gate represents power and authority? Remember that? Sister Marjorie, you were in that class. Remember?
Kan That iemand was zich herinneren? in the book of Ruth. In het boek van Ruut. What is another word for gate? Wat is een andere woord voor gate? What is another word for gate? In the sanctuary. Yes. Yes. The ladder. Ladder. Okay. How do we know that another word for gate is ladder in the sanctuary? Hoe weten we dat het woord hek een andere woord is voor later? Ladder. Ladder. Wat is ladder? Trap. Trap. Oh, trap. Oké. Ladder. Ladder. Ja. Some Dutch came out. Ja. How do we know that? Hoe kunnen we dat weten? You want to give Bible studies, right? Jullie willen bijbelstudies geven. Okay, where is it then? Oké, waar is het dan? In the dream of Jacob. In het droom van Jacob. That he sees a ladder touching earth and heaven. Hij ziet dat een ladder hemel en aarde raakt. And angels of God descending and ascending upon it. En engelen van God gaan heen en weer. And Jesus said about himself that he be now you will see the Son of Man lifted up, and angels of God ascending and descending upon him. En er staat, Jezus zegt, nu zal je zien dat de Zoon van God opgestaan zal worden en engelen zullen heen en weer gestuurd worden. Now, what does the color blue represent? That's Wat- easy. Waar staat de kleur blauw voor? Dat is heel makkelijk. The commandment. Okay, where is it found? De geboden. Where is it found? Onder de, Waar kan je dat vinden? in the sanctuary? No, in the Bible. In de Bijbel. Oh, Exodus. toch? Nee. Oh my god. Nummer 3, Yeah, yes. Chapter? 15, Yeah, verse? 37 tot 40. Ja, heel goed. Very good. Now you pass the text. You pass the test. Jullie kunnen het opschrijven, ze heeft de tekst doorgegeven. Yeah, that's why you need to take notes. Daarom Otherwise, moet je aantekeningen maken. when you get the Bible study, you say to the person, "Oh, I think it's here." Nee, Oh no. Oh no, I think it's there. ja. Je moet aantekening maken dus wanneer je bijbelstudies geeft, dat je weet waar het staat. Kun je herhalen? Kunt je het opnieuw, can you say it again? What? What you De just Ja, wat hij zegt? Sebastian? Ja. Over die blue. About the blue. Ja, de color. The color blue Blue is color. staat voor de geboden. En de ladder kunnen we terugvinden in Numeri. Ja, de blue represent de Geboden. commandment. Je Dan kan je verder nummer 15, 37 tot 40. Yeah, you can hear it now. If you don't take notes, you'll forget once you come out. You have to take notes because Yeah, we still will. No. You have to take. Okay. All right. What does the purple color represent? waar staat paars voor? Wat representeert paars? Royalty. Yeah. Where is it found? Where is it found? Koningen. Waar, staat Where is dat, it found? waar kan je dat terugvinden? Judge Judges 8. 8:26. Very good. Okay. Where is the fulfillment of the purple color? Waar In the is New de Testament. vervulling van het paarse In the kleur? life of In Jesus. het- In the life of Jesus. Mark 15, Yeah. 17. Very good. And what happened in that text? Wat staat er in dat Bijbeltekst? Wat gebeurt er? Jesus was The clothed. Lord sacrifice, toch? Jesus was clothed with purple, and they were saying, "Hail, King of the Jews." Yes. Oké, God The was color represents sin, sorry. ja, God was bekleed met een paarse kleed en ze zeiden, dit is de koning van de Joden. Okay, so red represents sin, right? Ja. En rood Nee, scarlet. Oh, scarlet. Scarlet. vertegenwoordigt. Ja. Okay. How do we know zonde, that it zonde. represents sin? Hoe weten we dat rood zonde vertegenwoordigt? Jesaja 1:18. Isaiah 1:18, yes. Jesaja. Okay, where is the fulfillment in the New Testament? Waar is het vervuld in het Nieuwe Testament? Matthäus 27. Yes. And what Matthäus happened there? 27. Wat is daar gebeurd? Gekruisigd. Jezus werd sacrificed. Color represents the Lord's sacrifice. Yeah, but what happened? What does it say? Jesus was clothed with scarlet. Jezus is gekleed met een paarse kleden. Yeah. Okay, you have to be quick with the Bible. Yeah. You have to be quick with the. Je moet snel zijn met de Bijbel. Matthew. Okay. Now, when the sinner brings his lamb,
Want wanneer de zondaar brengt zijn lam, Sister White says zuster White that zegt the Jews understood all these meanings. dat de Joden al deze stappen begrepen. Okay, so that means that they will understand that the gate. Why did the gate have 4 pillars? Waarom had het hek 4 pilaren? What does number 4 represent? Wat vertegenwoordigt het nummer 4? De 4 hoeken van de wereld. Nee. No, I forgive you today, but Yes, you have to forgive us today. I don't yes, know. is that what you have it? No. What represent the Number 4. 4 pilaren. oh nee, No. dat was escape. Okay, you don't have. Okay, it represents. It's just universal number. Represents that the salvation was to the whole world and not only to the Jews, and the Jews knew that. Oké. 4 vertegenwoordigt dat de redding voor heel de wereld was en niet alleen maar voor de Joden. They knew that because they knew the meanings. En de Joden wisten dat omdat ze de betekenis ervan kenden. Okay, now, so once the person brings his lamb, he sees the door, he understands all these things, and then what's the next furniture? Oké, wanneer de zondaar zijn lam brengt en hij is bij de ingang, hij begrijpt al deze stappen. En wat is de volgende stap? The next furniture he walks into, De volgende deel waar hij inkomt is the altar of sacrifice. het altaar van offering. Okay, now, Het offeraltaar. okay, so that means that before a person is baptized, Dus dat betekent voordat een persoon doopt, he needs to have a gate experience hij moet eerst een ervaring hebben door het hek and a brazen altar experience. en een present A brazen altar. en een ervaring bij het bronzen altaar. Okay, very important before Dat you is heel baptize belangrijk. anybody. Voordat iemand wordt gedoopt. So here, Dus hier een illustratie. so the person comes here and he understands. Okay, he understands that he's one of these pillars if Okay. he's faithful. Dus de persoon komt hier en de persoon begrijpt dat hij een van die pilaren is als hij een getrouwde volgeling is. He understands why most of the outer court is white. Hij begrijpt waarom het altaar wit is. He knows that the Lord wants to clothe him with his righteousness. Hij begrijpt dat de Heer hem wil bekleden met zijn gerechtigheid. Question: how are you Vraag. clothed with his righteousness? Hoe word je gekleed met zijn gerechtigheid? What's the answer? Wat is het antwoord daarvan? How do you get clothed with his righteousness? Hoe word je gekleed met zijn gerechtigheid? You hear about righteousness by faith, right? We horen wel vaker gerechtigheid bij geloof. How do you get that? Hoe kan je dat krijgen? De gerechtigheid? Bij gerechtigheid van het geloof. Don't you remember? Kunnen jullie het niet herinneren? Is when you pass trials Is successfully. wanneer je door moeilijkheden heen gaat. So we have that when Joseph had passed 12 years of trial, Dus we weten wanneer Jozef door beproevingen of moeilijkheden is gegaan. then Pharaoh gave him a garment of what? Dus Material. de farao gaf hem een kleed van wat? Voor materiaal? White fine linen. Van witte, fijne linnen. When Jesus had passed through the 33 years of trial in his life Toen Jezus 33 jaar door moeilijkheden heen ging. and finally crucified, En uiteindelijk gekruisigd werd. then and what material was he wrapped in? In wat voor materiaal is hij bekleed? White fine linen. In witte, fijne linnen. So, okay, so he understands that he needs to pass through trials, and trials are allowed by the Lord. Dus de persoon begrijpt dat hij door moeilijkheden moet doorlopen en dat de moeilijkheden van de Heer zijn. Baptism comes here. Het dopen komt daar. Op dat So moment. once they pass through the experience of the gate and understand these things, Wanneer ze eerst alles buiten begrijpen en door de ervaring van het hek heen gaan, then comes the hard step. dan komt de harde stap. The hard step of giving up their appetite, De stap dat ze hun eetlusten moeten loslaten. their clothing, De manier van kleden. their eh, smoking, het, whatever.
roken, but also their own thoughts and their own nature and their own will. maar ook je eigen gedachten, je eigen natuur en je eigen wil. Now, many people who get baptized, Velen die gedoopt worden, they don't pass through these two. doorlopen deze stappen niet. They go to a campaign 1 week Ze gaan naar een campagne 1 week and then they get baptized. en dan worden ze gedoopt. But later on they realize that there are too many trials. Maar daarna realiseren ze van, hé, er zijn te veel stappen, They te say veel that's moeilijkheden. not for me. Nee, dit is niet voor mij. And they leave the church. En ze verlaten de kerk. Oh, I thought in the church it will become easier for me because I'm with God. Velen zeggen, oh, ik dacht dat het makkelijk voor me zou zijn, want ik kom bij God. Oh, I didn't know that I had to stop eating meat. I didn't know that. Oh, ik wist niet dat ik moest stoppen met vlees eten. Nobody told me. Niemand heeft me dat So verteld. if it is like that, I don't come here. Als het zo op die manier is, kom ik hier niet. Why those things happen? Waarom gebeuren deze dingen? Because the person didn't have a gate experience Omdat deze persoon geen ervaring heeft gehad bij het hek. and didn't have a brazen altar experience. En ook geen ervaring heeft gehad bij het bronzen altaar. Yeah? Okay. Oké, we gaan verder. Now, how was the sacrifice made? Hoe was de offering gemaakt? Leviticus 4:29, the Bible says, "And he shall lay his hand upon the head of the sin offering, and slay the sin offering in the place of the burnt offering." Dan moet hij zijn hand op de kop van het zondoffer leggen en men moet dat zondoffer slachten op de plaats van het brandoffer. Sometimes the blood was taken into the first apartment of the sanctuary by the officiating priest. Soms werd het bloed weggehaald bij het eerste appartement of de sanctuary bij offering. Of bij het heiligdom bij de offering van de priesters. Who dipped his finger on the blood Wie zijn vinger dopte in de bloed and sprinkled it before the veil. en sprenkelde het voor de veel. Veil. Veel. What is veil? Veel. Veil. Velo. En cortina. Sluier. Curtain. Voor de sluier. Yeah. Veil. Now, this part you have heard. Deze stukken heb je eerder waarschijnlijk gehoord. When the victim is killed, the blood is taken into a basin, Wanneer het slachtoffer is gedood, brought into the holy place, and sprinkled in the veil, right? het bloed wordt meegenomen in een vaat en gesprenkeld in het heilige plaats. That you have heard. Dat heb je eerder gehoord. But the other part is Maar- that not all blood was taken into the sanctuary and sprinkled on the veil. Maar de andere deel is niet dat al het bloed is meegenomen en gesprenkeld werd over het heiligdom. The offerings whose blood wasn't taken, Het bloed dat werd meegenomen then a piece of flesh was eaten, en een stukje vlees werd gegeten and the blood was thrown in the middle of the brazen altar. en het overige bloed werd in het midden van Brazen altar. Bronzen altaar. van het bronzen altaar gegooid. And those sacrifices, the blood of these sacrifices, were not taken into the sanctuary. En het bloed van deze offering werd niet meegenomen naar het heilige der heiligen. The horns of the golden altar were also touched with blood. De hoorns van het gouden altaar werden ook aangeraakt met bloed. The priest then came out into the court De priester kwam uit en kwam in het veld. and poured all the blood at the base of the altar of burnt offering. En deed al het bloed Poured. al Zo. de bloed. Oké, hij schenkte al het bloed in de, wat is base? Base, at the bottom. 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 Oké, in de bodem van het altaar en brandde al het offer. Yeah. Leviticus 4, 7, 19, 25 and 30. Leviticus 4, 7, 18, 25 en 30. The priest shall put some of the blood upon the horns of the altar of sweet incense before the Lord. De priesters smeerden de hoorns met bloed en dat was een geurige rook voor de Heer. Okay, Excuse me, what is the horn? horn. Hoorn, ja. Hoorn. Yeah, Kacho. On the altar. Well, the remember, altar. But where is he on the altar? yeah, but remember, it says here, it says altar of sweet incense. Het altaar van
geurige, Sweet. Sweet. ja, geurige rookaltaar. Sweet incense. So the altar of sweet incense cannot be the altar of sacrifice, of course. Yeah, but you know, listen, some of the blood up on the horns, but what I mean, what is the horns? I know that the horn is there, but what represent the horns? Yeah, we will go to that step by step. Ah, okay. Okay, so that means the blood was put on the horns of the brazen altar and also on the horns of the altar of incense. Oké, dus dat betekent dat de hoorns van het altaar werden gesmeerd, maar ook bij het zoete of geurige wierrookhoorns werden dat ook... Why? Waarom? Why do you think was it so? Waarom denk je dat dit zo was? What does number 4 represent again? Wat vertegenwoordigt nummer 4? Rescue of the whole world. Ja, It's a universal number, right? Yeah. het is een universele nummer. So, and what's the lamb is representing? En wat vertegenwoordigt het lam? Jesus Christ, the Lord, Jezus our Christus. Lord Jesus Christ, Onze Heer. right? That means that his blood had a universal scope. Dus dat betekent dat zijn bloed universeel is. Okay, what does the cord represent? Wat betekent, waar staat de koord voor? The cord represents the earth. Rechtbank. De rechtbank representeert de wereld. I'm confused, Pastor, sorry. Was two altars? Yeah, two with the altars. horse? Yes, two There's altars. a one altar where they sacrifice the Yes. beast, Yes, and the altar inside with the sweet incense. Mhm. Okay, they have also Also for A horns. horn. Also for horns. those both must be Touched with blood. with blood. Oké. Okay. Dus er zijn twee altaars, eentje buiten en In the center. in het heiligdom. En je hebt de geurige wierrookaltaar, waar ook 4 hoorns zijn en die moeten ook gesmeerd worden met bloed. En het altaar bij het heilige der heiligen, die ook 4 hoorns heeft. Okay, now, Heb ik het goed verteld? De heilige. No. Nee. Welke dan? Altaar. Will you say where stand the two altars? The sacrifice altar and the sweet the altar of incense is in the holy place. in the holy place, not the holy the holies. No, Not in the the holy holy- place. Oh, the holy place. Oké, sorry. Holy place. De heilige plek. Not because the holy, there are not an altar there. No, no altar. Oké. I There translated. is only this in sensor. Yes, thank Yeah, you. Thank you. yeah, Then wierook. sensor. Widow. Yeah, sensor. Widow. Ja, wiro, klopt. Yeah. Sensor. Okay. Wierook altaar. Ja. Ciência. Ja. Okay, so the outer court is representing the earth. Het rechtbank. That one is Wacht, not nee, so, yes, nee. because it's not Koord, the oude koord. altar court. Outer court. Oh, tuin. Yeah, Ja, court. ja, koord. De tuin. Ra. Ja, Yeah. de tuin. Ja. Yeah, court Ja. is representing the earth. Vertegenwoordigt de wereld. And 4 horns, a universal scope, En de vierhoorn is een universele koper with the blood of the lamb. met het bloed van het lam. That was showing the Jews knew that the gospel was not only to themselves. De Joden wisten dat de redding niet alleen maar voor hun was. Every single sacrifice was reminding them of that. Elke offering herinnerde hun daaraan. Now, when the priest was going to the holy place Wanneer de priester naar het heilige der heiligen ging and putting blood on the 4 corners of the altar of incense, en de 4 hoorns bekleden met bloed, represented the ministration in the heavenly sanctuary above. vertegenwoordigde de handelingen van het heiligdom in de hemel. The heavenly sanctuary has no outer court. Het heiligdom in de hemel heeft geen tuin, Because the outer court was the earth, want de tuin is de wereld, where the sacrifice of the lamb was made.
waar de offering van het lam werd gedaan. Yeah? Yeah. Okay. So it says here, and the But, sorry, Pastor. But why say God to Moses, that is a copy of the heaven sanctuary? If you say that they're not the first part is only the holy, holy, holy. yes, Because say in God the that? because in the heaven they don't need that. No. because the altar, where did Jesus die? In heaven? No. Okay, but then it's a copy, right? Oké, It's a copy. It's an No. exact copy. Moses made an exact copy of what Yeah. was in heaven. Yeah. All right, so that means that if the altar is in heaven, then Jesus should have died in heaven. Yeah. ja, dus Mozes heeft een kopie gemaakt van het altaar in het hemel. En waar is Jezus gedood? Jezus is hier op aarde gedood. Dus, Ja. dus hij heeft wel een kopie. Because the sacrifice of the lamb was made at the altar of sacrifice. Omdat de offering van het lam werd gedaan in het altaar van offering. Where did that take place? In heaven? Waar gebeurde dat? In No. het hemel? Here. Hier op Here. aarde. All right. Therefore, the outer court represents the earth. Daarom, het buitentuin representeert of vertegenwoordigt de aarde. Now, when Jesus goes up into heaven, Wanneer Jezus de hemelwaarts gaat, where does he go? waar gaat hij naartoe? Sanctuary. Does he go first to the outer court, somewhere there? No. No. Gaat hij eerst door het tuin en dan pas verder? How Nee. do we know? Hoe weten we dat? Revelation 1:13. Revelation 1:13. 1:13. Openbaring 1:13. The Bible says, De Bijbel zegt, "And I was in the Spirit on the Lord's day, and I heard behind me a great voice as of a trumpet, saying, fear not. I am the first and the last. I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen." The Bible says, "What thou seest, write in a book, and send it unto the 7 churches which are in Asia." I think I'm a verse later. Openbaring 1:13. And let me see. Dat is net wat Arseem hier. And that Isn't that what I'm quoting here? Okay. they are splitting the candlesticks. Yes. Yeah, 1:13. Oh yeah, and in the midst of the candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with a garment down to the Openbaring fold, 1:13. and girt about with pops and a golden girdle. Ja. Revelation 1:13. Okay. En, So, en oh te, sorry. Yes. En te midden van de 7 kandelaren zag ik iemand die op de Zoon des Mensen leek, gekleed in een gewaad tot op de voeten en op de borst omgegoord met een gouden gordel. Now that's when Jesus goes from earth to heaven. Dat is wanneer Jezus van aarde naar de hemel gaat. And where is that taking place? En waar gebeurt dat? In the holy place. In het heilige der heiligen. Nee, heilig. In het heilige plek. Yeah. Okay. Now, it says here, "And the priest shall put some of the blood upon the horns of the altar of sweet incense before the Lord, En er staat hier, de hoge priester zal bloed smeren op een van de hoorns bij het altaar van wierook. which is in the tabernacle of the congregation, Dat het is de tabernakel van ontmoeting. and shall pour all the blood of the bullock at the bottom of the altar of the burnt offering, which is at the door of the tabernacle of the congregation." En hij zal al het bloed over aan het einde van, op het bodem van het altaar strooien en op het altaar af tot burn. En daarna zal hij al de offering branden wat aan de voordeur van de tabernakel is, van de ontmoeting. Yeah, okay. He shall put some of the blood upon the horns of the altar, which is before the Lord, Hij zal de hoorns bestrooien met bloed wat voor de Heer is. that is in the tabernacle of the congregation, Dat is de tabernakel van ontmoeting. and shall pour out all the blood at the bottom of the altar of the burnt offering, which is at the door of the tabernacle of the congregation. En het overblijvige bloed zal hij schenken op het bodem van de altaar. Offering. Wat aan de voordeur is
van het tabernakel. So what was done with the rest of the blood? What was done with with the leftover of the blood? In the basin. Leviticus 4. Wat was? What was done with the leftover of the blood Oké, in the wat basin? gebeurde met het overblijvende bloed? Then it was put at the bottom of the altar. Do you understand? So that means that was thrown in the middle of the altar, and then it was going down at the bottom. Yeah. Yeah. Where the lamp was there? In the middle. Right. But remember, we have a concept that the lamb was burnt at the altar, on the altar. Yeah. We hebben But het it was not concept the dat case. dat het lamp werd verbrand bij het altaar. But it's not the case. Put some finger in the blood and bring it. Ja. And the rest he put it midden in the sanctuary. Nee, hij moet het overige bloed aan de voeten van het brandofferaltaar uitgieten. Ah, oké. Ja. Yeah. Maar hij zegt dat de deal werd niet daarop gezet. Yes. The Oh. blood, yes, but not the lamp. Oh, Not het the bloed- body of the lamb. Het bloed wel, maar niet het lichaam, dus de kadaver, Yes. werd daar niet That's why gelaten. you see there are many things repeated in the church, and when you go to Sabbath school, oh yes, oh yes, oh yes, and Yeah. nobody knows what he's talking Yeah. about. Er wordt heel veel dingen herhaald in de sabbatschool en heel vaak zeggen mensen ja, maar ze begrijpen niet wat er wordt gezegd. But you have to go to your Bible Maar je moet zelf in je Bijbel gaan, because you assume yes, it is so. It has been believed so for a long time, but this is not so. ja, want je zegt ja, je gelooft het heel zo, maar het klopt niet altijd. But Pastor, where can you find? Don't worry, we will get there. Oh, okay. We'll get there. And the priest shall take of the blood of the sin offering which with his finger, Vervolgens moet de priester met zijn vinger een deel van het bloed van het zondoffer nemen and put it upon the horns of the altar of burnt offering. en het op de hoorns van het brandofferaltaar strijken. So what's the order? Dus wat is de orde? First, he was taking the blood into the holy place, Eerst neemt hij het bloed naar het He was heilige plek sprinkled the blood on the veil, om het te besprenkelen and then on the four horns of the altar of incense, en op de wierookaltaar smeren. and then he will Op go horns. out En dan gaat hij to the eruit outer court, naar het brandofferaltaar. Put blood- Nee, naar de tuin, sorry. Ja, yeah, to put the blood on the four horns of the brazen altar, moest hij de bronzen altaar ook smeren met de 4 hoorns met bloed. and then pour out the rest of the blood En het overige bloed at the uitgieten. bottom of the altar. That's In the order. het bodem, dat is de orde. Okay, now, and shall pour out his blood at the bottom of the altar of the burnt offering, verse 30, and the priest shall take of the blood thereof with his finger and put it upon the horns of the altar of burnt offering. That's when he goes out, and shall pour out all the blood thereof at the bottom of the altar. That's the order. Oké, vervolgens moet de priester met zijn vinger een deel van haar bloed nemen en het op de hoorn strijken van het brandofferaltaar en al haar overige bloed moet hij aan de voeten van het altaar uitgieten. Dat is de orde. Yes, understood? Begrijpen we het? Yes. So he kills the victim, Dus hij doodt collects the het lam. blood, Hij verzamelt het bloed. goes in the holy place, Hij gaat naar het heilige plek. sprinkles blood on the veil, Hij sprenkelt, Van de gordijn. sprenkelt het bloed aan de gordijnen. and then on the four horns of the altar of incense, En dan aan de hoorns van Altaar Op de altaar. van wierook. de wierookaltaar. Ja. and then he goes out, En daarna gaat hij weer eruit. and then put blood on the four horns of the brazen altar, Dan doet hij ook bloed aan de bronzen altaar. and then he pours out the leftover of the blood at the bottom of the altar. Het overige uitgiet aan het bodem van het altaar. Vanaf de midden naar de bodem van Ja. de altaar. Ja. Maar die laatste bloed dat hij giet, is de eerste altaar dat hij binnenkwam? No. No? Ja. Yeah, it's the Ja. same De blood. Het is prezen, same. It's the same. Ja. Yes. Dus Is dat zijn allemaal stappen. Ja. Juist. It's the same. The same Ja. blood. Ja, middenin is de voorhoorn en de last is through everything. No. He goes to the holy place. There is the altar of sins. Now only the
gordijnen Yeah. and the horns. Yeah, Sprinkler, horns. Horns. Then go outside again, yeah. dinkura, See? de altaar van brons. Yeah. Then horns. En daarna midden, gooi die bloed. De en rest. Ja. dan gaat Ver- hij naar de bodem. Yeah. Very good. Okay. Next time it's your turn. Huh? Yes, I have to paint it in my head. It's very to good. Remember that. Very good. If you explain it to others, you also learn. Ja. Als je het uitlegt aan een ander, Ja. dan leer je het zelf ook. Nee, maar het is goed. Ja, heel goed, dankjewel. Yeah. So when you meet another sister or brother in the past that you used to visit or whatever, then you talk about this. Oh, bro, it's not like this. It's like this. And I learned it today because I never Yeah. was think about it. Nou, Oké. We still are by the blood. Yes. Oh yeah. Ja. What happened? Animal, that is one. What happened with the body of the animals whose blood was not taken into the sanctuary? Wat gebeurde met het lichaam van het dier waarvan het bloed niet meegenomen werd naar het heiligdom? Now, most of the times what you hear is that the blood was always taken into the sanctuary. Heel vaak horen we dat het bloed is meegenomen naar het heiligdom. Only in the special cases, the blood was taken into the sanctuary. Alleen in sommige situaties werd het bloed meegenomen naar het heiligdom. And it was of sense from people who were high up in positions. En het was van zonde van mensen die een hoge positie hadden. Priests, rulers, elders. Priesters, rulers, leiders, ouderlingen. And they couldn't kill just a lamb, they needed to kill a bull, a bullock. En ze konden geen lam doden, ze moesten een bok doden. The rest, no. De rest niet. That's why the rest, a piece of flesh needed to be eaten by the priest. Daarom moest er een stukje van het vlees gegeten worden door de priesters. That's why the children of some priests got addicted to raw flesh. Daarom werden sommige kinderen van de priesters verslaafd aan rauwe vlees. Okay, Leviticus 4:12. Leviticus 4:12. Even the whole bullock shall he carry forth without the camp unto a clean place where the ashes are poured out, and burn him on the wood with fire. Where the ashes are poured out shall he be burned. Dus heel de jonge stier moet hij naar buiten brengen tot het buitenkamp, naar een reine plaats, naar de stoortplaats van de as. Dan moet hij hem op hout met vuur verbranden. Op de stoortplaats van de as moet hij verbrand worden. So where is the body being burned? Dus waar wordt het lichaam verbrand? At the altar, right? Bij het altaar. That's what it says? Zegt dat? No, outside. Nou, outside. Okay. Ah, oké. Outside the camp. Yeah. Buiten de kamp. Outside. Where outside Only the... the Buiten het blood kamp. is inside. Okay, where outside the camp he needed to be burned? Waar buiten het kamp moest het verbrand worden? Is there in the text. Is daar, kunt u vrienden in de tekst. Where? Waar? Out of the camp. Yeah, but where? Naar een reine plaats. Ashes. Where the ashes are poured out. And where are they poured out? It's in the text. Outside the camp. Yeah, but where? By the hills. On the wood where the ashes are poured out shall be in the world. Into a clean place. Ja, dat zei ik. A clean place. Yes. I zei, reine plaats. Where they Yeah. gonna put the... Yeah, where? Okay. And yeah, where in a clean place. Yeah. Waar op een reine plaats. That's why when you read your Bible, you have to read carefully. So, Daarom wanneer je je Bijbel leest, moet je het goed lezen en You have voorzichtig to lezen. read very carefully. En goed doornemen. If you have to read several times, you read several times. Als je een aantal keer door moet nemen, dan moet je een But aantal keer don't be, doorlezen. oh, I'm finished. Maar lees het niet en zeg ik ben klaar. No. This is not who is the fastest. Het gaat niet om wie het It's snelste about is. who understands. Het gaat erom wie begrijpt wat er staat. Okay, so the body was not burned in the brazen altar. Dus het lichaam werd niet verbrand bij het bronzen altaar. Let's see some more. Laten we verder kijken. This kind of sacrifice that it was to be burned out of the gate or out of the camp was also depicting Jesus. Dit soort offering waar ging over het branden buiten het hek of buiten het kamp was ook een Depicting, representing. een vertegenwoordiging van Jezus. Hebrews 13:12, whereof Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood, suffered without the gate.
Daarom heeft ook Jezus om door zijn eigen bloed het volk te heiligen buiten de poort geleden. So why he was representing these offerings? Waarom was hij vertegenwoordiger van deze offers? Because he was killed outside the gate of the city. Want In hij Golgotha. was gedood buiten de poorten, buiten de stad. And even up to now, Golgotha is still outside the gate of Jerusalem. En nog steeds vandaag is Golgotha een plaats buiten Jeruzalem. Yeah. Pastor, I want to ask, but that was not a clean place, Golgotha. Yes, it was clean. Golgotha was wel een reinige But plaats. they bring people there to kill every time. This was not the first time. En het was niet de eerste keer dat ze daar mensen doden. Het gebeurde vaker. That could be, Dat But kan zo they zijn. chose a special place that the clean is. but Outside why? the camp. But remember, he was. No, it is gebeden que vai para voor die camp bij Kimi. Hoor je? Sí. There is No, pero lo que, of, algo que me what, irrita, burn out of the gate or out of the camp. lo que, Yes. algo Yeah. que me irrita, But Jesus, Golgotha no está clean. Jesus, Okay. Jesus out of Jerusalem. Ah, Yes, but now remember, if you have a clean place, Herinner als je een reine plaats hebt. why did the Lord choose that place Golgotha? Waarom heeft de Heer Golgotha uitgekozen? Remember that next to it you have the grave of Joseph of Arimathea. Daarnaast heb je de graaf van Jozef en, Yeah, it's pretty much close by. There. en dat is in de buurt. Yeah, pretty much close by. Ja. But I must say that place was chosen by the Lord. Ik kan alleen zeggen, die plaats is uitgekozen door de Heer. The mountain looks like a skull. Het berg, wat ziet The eruit? mountain looks like a skull. Cold. A skull. Oh. Oh, skelet. Calavera. Calaver? Calavera. Skelet. Oké, het berg ziet eruit als een skelet. Calavera. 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 Ik weet niet wat dat is. Skull is de hoofd van de skelet, je hoofdskelet. Oh, een schedel. Ja. Ja, schedel, Ja. maar die van je hoofd. Ja, Ja. heel goed. Oké. Van je hoofd. Skull. Ja, ja. Niet Dus, de hele lichaam. nee, je schedel, ja. Ja, ja. Scheden. Ja, klopt. Now, the other reason why, that we can understand, the Lord makes all these moves very perfectly, Ja, de andere reden om het beter te begrijpen, de Heer kiest bepaalde plekken specifiek. some say the ark is right under. Sommigen zeggen, het ark is daaronder. We don't know that. Dat weten we niet. What we know about it is that the Lord says in the Great Controversy and manuscript releases, Dat weten we niet. We weten alleen maar dat God zegt in het manuscript. you can, they say that in English, Oké, yes, that. Ja. that the ark is going to come out. Dat het ark zal uitkomen. I can only say the Lord chose Golgotha. I can say more. Ik kan alleen zeggen, de Heer heeft Golgotha uitgekozen. Ja, het is goed beschermen tegen de enemy. Yeah, and of course he was numbered with the thieves, so he will be crucified there. Ja, Ja. Dus hij was als een dief, dus ja, dan wordt hij ook daar gekruisigd. But once dead, he was placed in a brand new tomb. Maar toen hij uiteindelijk stierf, was hij in een schone begraafplaats geplaatst. And that tomb was not used by anybody yet. Ja. En die begraafplaats wordt niet eerder door iemand anders gebruikt. So that's probably how we can understand it. Dus misschien op deze manier kunnen we het begrijpen. But yeah, I don't know everything yet. Maar ik weet ook niet alles. Nou, dus pastor, dus the animal, we was not sacrificed on the bronze altar. You got out. It was killed there, but it was on the- taken killed outside the there, camp. But Burned? burn outside the camp Yes. in a clean place. Yes. Yeah. Okay, Yes. thank you. Ja. Why earthly sacrifices must be a type of heavenly things? Waarom moet wereldse offering hetzelfde zijn als hemelse offering? Hebrews 10:4, for it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins.
Want het is onmogelijk dat het bloed van stieren en bokken de zonde wegneemt. Why the sin offerings had to be without blemish? Waarom moet de zondeoffer zonder markementen zijn? 1 Peter 1:19, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. Maar met het kostbare bloed van Christus alles van een smetloos en onbevlekt lam. It had to typify the perfect sacrifice of Jesus. Het moet vertegenwoordigen de perfecte offering van Jezus Christus. If you remember, first the lamb had to be examined if it was without blemish and when without spot. Oké, als we ons kunnen herinneren, het lam moet eerst gekeken worden als hij goed was. Dus geen markementen, dank je. So they will first observe it. Ze moeten het eerst observeren. Now, how can we apply that procedure in the life of Jesus? Hoe kunnen we dat manier van observeren in het leven van Jezus? You find in the four Gospels that the Pharisees and Sadducees and the Sanhedrin were observing Jesus if they could find fault in him. Ja, we lezen in Matthäus dat de Fariseeën en de Sadduceeën Jezus aan het observeren waren om te kijken of ze iets slechts in hem konden And because vinden. they couldn't find, they crucified him. En omdat ze niks konden vinden in hem, hebben ze hem gekruisigd. So the Same same. with the lamb. So the same. The Het Bible is says. hetzelfde met het lam. So the Bible says, "He that shall live godly shall suffer persecution." De Bijbel zegt, degene die rechtvaardig zal leven, zal beproevingen moeten meemaken. So when you have opposition, Zo wanneer jij een positie hebt, then sometimes, not always, but sometimes it's because you are living godly. soms is dat omdat jij goddelijk leeft. Als je een positie hebt. Do you hear people gossiping? Hoor je soms mensen roddelen? Why are they gossiping? Waarom roddelen ze? Because they are observing you. Omdat ze jou aan het observeren zijn. If they could find fault in him, in you, Als ze iets fouts in jou kunnen vinden. like Daniel, he was also observed. Same procedure, Hetzelfde als Daniel, hij werd ook geobserveerd. but they could find no fault. Maar ze konden niks verkeerds in hem If vinden. they would find fault, oh yes, you this, you that. Als ze wat verkeerds in hem konden vinden, konden ze hem daarvoor beklagen. But if they find no fault, it makes Satan and his agencies more angry against Maar you. omdat ze niks verkeerds in hem konden vinden, maakte Satan en zijn volgers bozer. Are you ready for this battle? Ben jij klaar voor deze strijd? This battle of character Deze strijd van karakter, between good and evil. tussen goed en kwaad. This battle is not fought by punches. Psh. Deze strijd is niet dat ze jou een klap gaan geven. We wrestle not against flesh and blood, We strijden niet tegen vlees en bloed. but this battle is fought with character, Maar deze strijd is volledig om het karakter. overcoming temptation. Verleidingen weerstaan. And in God's grace, showing Satan, his angels, and his human agencies En God zal in Gods genade zal hij zijn engelen en human agencies, zijn menselijke engelen, that you are hidden in Christ in God. menselijke Menselijke, ja. volgelingen, volgelingen. That you are hidden in Christ in God. dat jij bent bedekt in Gods genade. And that is what the Lord wants of this church and any other church. En dat is wat God wilt van dit gemeente en van elk ander gemeente. Let's pray. Laten we Amen. bidden. Father in heaven, we thank you for your word. We thank you for the light on the sanctuary that you have given us. We thank you for the understanding. We thank you for your Holy Ghost among us. And we also thank you because we enjoy your word as we study it. We ask you, Lord, that you help us all remember how to prove things with your word, and that you equip us and make us powerful with your word, and that you help us handle skillfully the two-edged sword that trespasses the soul. Oh, Father, we ask you in your grace to make us victors against the battle that we are raging. Oh Lord, we thank you because if faithful,
you will grant us that victory to glorify thy name. In Jesus' name and for his sake. Amen.